momento de devoción con Dios, para encorajar, inspirar y bendicionar. Bombini. De Bijbelteksten vandaag kunnen we vinden in het boek Mattheüs hoofdstuk 6 vers 6. Als u bidt, ga dan uw kamer in, doe de deur achter u dicht en bid tot uw Vader in het verborgene. En uw Vader die ziet wat er in het verborgene gebeurt, zal u belonen. God heeft zoveel te spreken in jouw leven. Maar als je niet zelf afzondert van de dagelijkse bezigheden en alleen tijd met hem spendeert, alleen in stilte, zal je hem niet horen. Jezus zelf bracht veel tijd door alleen met God. Als iemand kon ontkomen eraan, dan was hij dat wel geweest. Hoe belangrijk moet het voor ons zijn? Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, help mij om meer tijd te besteden aan u, zodat ik elke dag uw woord kan bestuderen en u beter leer kennen. Help mij. Dit en alles vraag ik in de lieve naam van Jezus. Amen.